mijn vader waren hier aan, gaten dichtmaken, s'avonds weer naar huis. Het persoonsbewijs moesten ze hier laten. Waarom? Dan wisten ze zeker, dan komen die mannen morgen wel terug. Want zonder persoonsbewijs was je niemand. Dat is net zoiets als nou die ID-kaart. Dan bestond je gewoon niet. Kon je geen bonkaarten kopen, kon je eigenlijk geen eten kopen. Dan was je niemand. Dus die boeren kwamen wel terug. En zo heeft hij een dag of 4, 5 gewerkt, met nog zijn andere meer. Wat was het geval? 15 augustus, naderhand. S'avonds, 14 augustus, zeiden ze om elkaar. Morgen is verplichte zondag. Dat was vroeger bij de katholieken verplichte, Maria de Neer, verplichte zondag voor de katholieken. Niet werken. Wat doen we? We komen toch zeker niet terug? Ja, maar. Ja. Dat moeten we wel, want we hebben dan geen persoonsbewijs meer. En wat zullen we doen? Ja. Tot een flinke ventje zei, we komen niet, laat ze verrekken. Kom maar. Ik vond dat knap, dat ze dat gedaan hebben. Maakt de weg te druk. Er is een heleboel gebeurd, merk ik. Of niet? Dat het even zacht wordt. Dat komt geen kans zo goed vertellen altijd.